Ze zijn heel goed van plan in Neel. Dat bleek vandaag tijdens de presentatie van de plannen voor de carnavalszondag. De carnavalsoptocht in Neel, die gaat verdwijnen en er komt gedangers voor in de plaats. Het beeld van de kater staat niet helemaal toevallig met de ruk naar de stad toe. Want de katers in Neel die roepen het al jaren. Neel blieft Neel. De vastelovend verandert echter wel. En volgens sommigen is de straatvastelovend zelfs helemaal verdwenen. Tijd voor gaat nuits, repen ze in Neel. Na lang brainstormen en vergaderen werden deze week de plannen bekendgemaakt. Vasteloven zondag staat er gaat heel nuits in de planning in Neel. Een evenement dat niet alleen bedoeld is voor de eigen inwoners. In de Roterstad staat dit jaar op Vasteloven zondag een en ander te gebeuren. Ik heb hier de mensen staan die dat gaan doen. Wat staat er precies te gebeuren? Ja, Vastelovens Village. Het wil zeggen dat we in de Roterstraat een Vastelovens dorp gaan bouwen. Waar een en al klank, zang, muziek, kleur, geur aanwezig zal zijn. Te veel om op te nemen. Ja, ik heb niets. Wat moet ik me hier eigenlijk bij voorstellen, Schra? Nou, het is een concept wat eigenlijk het omdraaien is van de oorspronkelijke optocht. Vroeger, toen liep de optocht langs de mensen en nu gaan de mensen neven de optocht, maar dat is veel meer. Nou, eigenlijk komen ogen en oren tekort tijdens Vastelovens Village. Iedereen moet zorgen dat er natuurlijk de dorp in kan komen. Hè. Dat moet met een paspoort, een villagepaspoort. En ja, dan komt ze binnen in een omgeving die helemaal in alles vastelovend uitademt. En echt alles wat maar met vastelovend te maken heeft en wat ze kunnen bedenken, dat gaat toch gebeuren. Overigens doen we dat niet gans alleen, voor programmeren wel gaat, maar eigenlijk worden de mensen, de kijkers dus ook uitgenodigd om daar te komen doen wat ze hier met vastelovend willen. Want ook daar is podium voor, daar is plaats voor. We willen de straat, de Vastelovens straat in de Vastelovens Village laten leven. En dat doen we uiteindelijk samen met elkaar. Dus terug met de mensen de straat op. Daar komen we exact op neer. We gaan de Vastelovend weer op de straat brengen. Het gevoel terugbrengen. Ik heb een aantal keren met Louis Bovernu over dit plan hebben gesproken. Ik kwam eerst keer terug, jongens, geweldig. Het gevoel komt terug in de Vastelovend. En dat is denk ik nou juist wat we misschien die laatste jaren een beetje verloren zijn. En wat we nu hier op deze manier proberen terug te brengen. Nou, uiteindelijk moet het uitgroeien in 5 jaar tot iets wat groter is eigenlijk als Neel, zeg ik ook. Dus het is ook niet alleen een uitnodiging aan mensen uit Neel om mee te denken, om mee te doen, om te komen kijken, om te komen proeven, om iets te komen brengen. Het is een uitnodiging aan iedere Vastelovens, gek in Limburg eigenlijk, om te zeggen van die Vastelovens Village op Vastelovens zondag de 11 februari 2018. Dat is iets, daar wil ik deel van uitmaken, daar wil ik zien. Ja, stel voor, ik kom uit Maastricht of uit Venlo of uit Sittard. Mogen we dat dan ook aan meedoen? Natuurlijk. Dit is een podium, VRB-infrastructuur. Eigenlijk ook niet meer als dat. VRB een infrastructuur aan waar iedere Vastelovensvierder iets heel bijzonders te brengen heeft. Waarvan er denkt dat moet de andere Vastelovensvierders met mij delen. Dat kan brengen. Dus iedereen is van harte welkom. Du kunt hier brengen wat je wilt. Die ruimte, dat platform is er. Ja, wat ik straks zag, geur, kleur, klank, alles is mogelijk. En het gevoel. Want toch is alles goed omgeeft bij Vastelovend. Gevoel. Ja, beste kijkers, gezien, de kater staat niet langer meer met de voet naar de munt toe, maar ze staan met de arm open om iedereen van heel Limburg te ontvangen.